Ingewikkeld, hè? Ja. Twijfel je? Ja. Oké. We zitten hier om iets uit te leggen over een werk waarvan ik zelf nog niet precies weet wat het is. Het is ook nog niet af. Er is eigenlijk alleen een proloog nog maar gemaakt. En ik denk ook dat er over praten helemaal niet, ons niet echt dichter bij de oplossing of bij de uitleg zou kunnen brengen. Maar we kunnen het wel proberen. Barbara. Barbara. On the first line of the first page of the first book. See how it marches. Barbara. Every story begins in the same way, with not knowing, with waiting to find out, conducting experiments and trials, incarnations of incarnations. Could you do this one again with a little bit less pathos? Yeah. Barbara. Barbara. On the first line of the first page of the first book. See how it marches, Barbara. See how it moves, steady and sure, clean and smooth. I think it's good if you could do it like this. But a bit louder, perhaps. This was almost candid. Yeah, okay. And take your time. Okay. Ik werd gevraagd om een zelfportret te maken in een kunstruimte in Londen. Die hadden een serie en die zeiden, wil je niet een zelfportret maken? En het idee van een zelfportret vond ik heel aantrekkelijk, omdat het is een klassiek gegeven natuurlijk in de kunst. En toch de vraag, hoe zou ik dat nu doen? Zeker omdat identiteit ook een groot onderwerp is voor mijn werk. En wat deed je toen? Toen koos ik ervoor om, net als in de psychotherapie, eigenlijk maar te beginnen met mezelf. En heb ik bij het Psychoanalytisch Instituut mijn eigen dossier opgevraagd van jarenlange therapie. En dat dossier dat is alles samengevoegd. Wat staat er precies in je psychoanalytisch dossier? She is much less capable than most people of coming to reasonable conclusions about relationships between events and of maintaining a connected flow of associations in which ideas follow each other in a comprehensible manner. As a result, there are likely to be frequent occasions when her adaptation is compromised by instances of arbitrary and circumstantial reasoning and moments in which loose and scattered ideation confuses her. Her formal and reserved manner may impress adults as a sign of maturity, but her marked emotional inhibition also places her at risk of difficulties in establishing and maintaining comfortable and rewarding interpersonal relationships. Being an intellectualizer may help her to mute the intensity of her emotions and thus safeguard her against distress, but her excessive reliance on intellectualization constitutes an immoderate use of ideation that is likely to have maladaptive consequences. Well, you're the greatest doctor.
Yeah, but it's such difficult language, don't you think? Yeah. That even you don't know what certain words mean. Yeah. But I think, I mean, someone like that almost takes away their humanity, isn't it? It's sort of describing them using big, long words to describe someone's character, and yet it's so sort of scientific and wordy that it ceases to be about a human being, it seems. You know, it sort of categorizes them and... Well, I use it as a form of fiction. So I say, it's trying very much and very hard to be an accurate description of someone, of someone's mind, or someone's psychology. And at the same time, it's removed from any human interaction. Yeah. So it's, I think it's gives it an interesting conceptual nature. Yeah. See, I'm an intellectualizer now. This person often attempts to deal with uncertainty about her image of herself and or concerns about her self-value in an overly intellectualized manner that may distort or overlook realistic considerations. Individuals who intellectualize in this way often have difficulty exercising adequate control over their own thoughts and are vulnerable to developing inaccurate images of themselves. Okay. Look up every now and then to show that what you're saying is related to that. Good. Yeah. Yeah. She does her bit here and then here. You start. 14. This person is not paying sufficient attention to herself and may even be purposefully avoiding self-focusing. An inclination to ignore oneself in this way often derives from a low estimate of one's personal worth. Accordingly, she may be comparing herself unfavorably to other people whom she regards as being more able, more talented and generally more worthwhile than she is. De kenmerken die daarin staan omschreven. Je zou kunnen zeggen dat het gewoon karaktertrekken zijn. Ja. Dat is dus ook best gek daaraan, dat karaktertrekken of manieren van handelen waarvan je het gevoel hebt, die horen bij mij en die, sterker nog, als kunstenaar zet ik die misschien wel in, of als mens, worden plotseling allemaal in het kader van een depressie geplaatst of van een bepaalde gemoedstoestand. What has that got to do with you? Here, look here, I'm here. You are in it. Is that you? Yeah. That really is actually you, Barbara Visser. Why and when? I was invited in Vilnius to do an art project. And I didn't know anything about Lithuania. And I felt a bit embarrassed to come to a country I didn't know and say, oh, well, I'll react to it and pretend I was totally in control of the situation, because I wasn't. So I heard about that drama series called Relatives. So I asked them if I could play a Dutch artist visiting Lithuania to make a work. Yeah. So it was a kind of mirror image of what was really going on, but they have woven it into the fiction. Barbara is a character on a Lithuanian soap opera. She is married to a Lithuanian expat doctor based in the US. That's all I know. Wat dat werk uiteindelijk geworden is, of in ieder geval deze variant daarvan, is dat je op een scherm fragmenten ziet van werken waar ik fysiek in voorkom. Een van die werken is bijvoorbeeld een optreden in een Litouwse soapserie. En tegelijkertijd is er een verteller in beeld die stukken uit dat dossier voordraagt. Ga eens door.
En die combinatie, daar gebeurt iets vreemds. Soms lijkt het alsof je het weglacht. Is dat niet zo? She commonly welcomes and even seeks out ambiguous and complex situations, and she tends to feel most comfortable in environments that are relatively unstructured and open-ended. On the other hand, she rarely deals with situations in a simple, detached or objective manner. Instead, she tends to become over-involved in contemplating the underlying significance of events or sorting out her feelings about them. This finding is not surprising in light of other indications that her adaptive capacities are below average for an adult. I think, was this good for you? Yeah, it looked very good. I was happy. Good for you? Ja? Dat was mooi, hè? Ja. Wellicht. Maar hij gaat ook niet meer opstaan. So do you want to read through the next bit? Yeah. The next... Is that the one that starts a portrait? De reden om het over mezelf te hebben, wat ik best een moeilijke vorm vind, omdat er zit ook een zeker exhibitionisme in. Ook al gaat het voor mijn gevoel niet helemaal over mij. Is het echt een proloog voor iets wat op een gegeven moment niet meer over mij gaat, zoals... Hoe bedoel je dat precies? Nou, ik zal het anders zeggen. Dat werk is eigenlijk niet een afwerk, maar is een proloog of een eerste hoofdstuk van een langer verhaal, waarbij dit eerste hoofdstuk mijzelf behandelt, zoals je in de psychoanalytische traditie als therapeut ook eerst zelf wordt geanalyseerd voordat je in staat wordt geacht om dat bij anderen te doen. Dat is ingewikkeld, hè? Ja, daar zit wel een gevaar in. Helpt afstand om iets over jezelf te weten te komen? Ja, ik denk dat mijn natuurlijke reflex wel is om een stap achteruit te doen. Dus niet inzoomen om iets beter te leren kennen, maar uitzoomen. Dat is wel wel echt een belangrijk ding. Dat doe ik eigenlijk altijd. Een soort natuurlijke reflex. Zou je ook tegen je therapeut kunnen zeggen dat er iets raars met haar haar aan de hand is? Dat je even iets moet kammen? Kan niet, hè? Dear Barbara, what do you do? How do you do when you are there? And many different people are around you, and the space is full of their expectations, and you can hear and you can see, but you cannot understand. Or you understand, but you cannot enter. Sorry. Waar ik zelf onderdeel ben van de werken, omdat ik er soms ook zelf in optreed of opgetreden heb, ging het ook eigenlijk nooit direct over mij of mijn leven, maar over wat het zou kunnen zijn of over hoe mensen het zouden kunnen invullen of hoe een ander je ziet. Dus het gaat eigenlijk altijd wel over het andere perspectief. En eigenlijk altijd naar jezelf kijken door de ogen van iemand anders. En in die zin is een psychoanalytisch dossier ook een portret gemaakt door de ogen van iemand anders. Maar een gastrol in een soapserie waarbij een kunstenaar speelt die dezelfde naam heeft als jij.
is ook een portret en toch weer niet. Dus het is er zijn en er niet zijn tegelijk. Dus ik kan eigenlijk de vraag niet goed beantwoorden. En hoe voelt dat?